Havemos assentar com o parlamentário de Tweede Kamer, Raoul White, de GroenLinks, PvdA, caminho nos evite para assim nos receber pouco de sua perspectiva com a mira o país no reino, desenvolvimento no reino holandês, mas também o último desenvolvimento político para o Rijkswet e também para o governo novo. Raoul, eerst welkom op Aruba. Wat is deze dag op het eiland? De eerste dag, ik vond het heel erg mooi. Okay. Ik ben natuurlijk ook voor de eerste keer hier voor het werk. En het is een supermooi eiland. Ja. Met mooie mensen die ik in een korte tijd al heb ontmoet. Het was intensief die eerste dag. Met een aantal werkbezoeken hebben we echt de dag gevuld. Ik ben samen met mijn collega van D66 zijn we ook hoe dat aanwezig kan zijn hier op het eiland en dat we daar ook zorg voor moeten hebben, een weten bewust geweld. En dat was niet per se een onderwerp waar ik heel erg bewust over was, maar wel een onderwerp wat ik nu echt wel omarm. Dus dat was ook heel erg goed om dat mee te maken. We zijn ook daarna ook gewoon lekker een beetje wezen dineren met de rest van de delegatie. Dus we hebben ook wel gewoon goed de avond op een goede manier afgesloten. Het was nog niet de eerste formele dag, want dat was vandaag. Vandaag was echt de eerste formele dag. En gisteren hebben we eigenlijk zelf een soort van programma in elkaar gezet waarvan wij dachten dat dat goed zou zijn. Ja, u bent lid van de commissie van Koninkrijke Relatie. Wat is eigenlijk uw perspectief over de Kaaseilanden binnen het Koninkrijk eigenlijk? Ja, nou ja, de Kaaseilanden zijn precies, let op wat je zegt, ze zijn een onderdeel van het Koninkrijk. We hebben daar bewust voor gekozen. Het zijn bewuste keuzes gemaakt ook. Hetzelfde geldt eigenlijk ook voor de bewuste keuzes die gemaakt zijn voor Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Die hebben er bewust ook voor gekozen om een onderdeel te zijn, zal ik maar zeggen, in de structuur, à la hoe dat in Nederland gebeurde, met laten we zeggen, de bijzondere gemeentestructuur, die precies dezelfde rechten en structuren hebben als een andere gemeente in Nederland, als wel bijvoorbeeld het eiland Texel. Ja. En de Kaaseilanden hebben natuurlijk andere vorm gekozen. Het zijn autonome landen die nog steeds wel een onderdeel zijn van het Koninkrijk. En ik denk dat we daar ook gewoon heel erg bewust mee om moeten gaan. We zijn ook in gesprek geweest vandaag ook met het verleden was. En dat er ook een bewuste keuze geweest is om vanuit Aruba om een onderdeel te zijn van het Koninkrijk. Niet vanuit negatieve sentimenten, niet vanuit een negatieve financiële impuls, maar vanuit een bewuste keuze om onderdeel te zijn van het Koninkrijk. En ik denk dat dat goed is, dat je daar op die manier in staat. En dat toont ook, en dat zie je ook terug, zal ik maar zeggen, in de gesprekken die ik voer met mensen op het eiland die ook trots zijn op hun eiland. Het zijn Arubanen, zijn gewoon trotse mensen die blij zijn dat ze Arubaan zijn. Maar ook blij zijn, en dat kon president Eenman ook goed vertellen, dat ze onderdeel kunnen zijn van het Koninkrijk Nederland. En ja goed, ik denk dat dat goed is. Ja. Hoe ziet u de ontwikkeling van de eilanden gedurende de jaren heen, dus de Kaaseilanden binnen het Koninkrijk? Ja. Nou ja, kijk, we hebben sowieso nog wel heel erg te maken met wat ik noem een democratisch deficit. Hè? En dat is wel een onderwerp wat ik graag wil aansnijden. Er is gekozen ook vanaf 2010 is er ook gekozen om vermiddels statuut ook om de structuur zo te bouwen zoals dat nu ook staat. Hè? En een van de nadelen van de structuur is dat de Kaaseilanden wel onderdeel dus zijn van het Koninkrijk en ook van Europa, dus ook stemrecht hebben inmiddels om in Europa te stemmen, maar ze hebben geen stemrecht om te kiezen voor hun eigen Tweede Kamer. Ja. Eigen Tweede Kamer bedoel ik niet de Tweede Kamer, het parlement, zal ik maar zeggen, van Aruba, maar de Tweede Kamer van Nederland, die ook gaat over bepaalde onderwerpen die hun aangaat. Neem bijvoorbeeld buitenlandse zaken, defensie, kustwacht, douane enzovoort. Die hebben echt invloed op hoe het leven hier op Aruba is. En daar gaat
Nederland over. Schuine streep, daar gaat de Tweede Kamer over. En daarom is het ook heel vreemd dat de mensen hier op Aruba dus niet kunnen kiezen voor een vertegenwoordiger die wel besluiten neemt op bijvoorbeeld buitenlandse handel bijvoorbeeld, ik noem maar even een voorbeeld. Nou ja, dus daar doen we wat mee en dat moet echt aangepakt worden. En ook nu met toevallig ook weer met mijn collega Mopansu Bamenga van D66 zijn we ook bezig om te komen tot een initiatiefwetsvoorstel naar aanleiding ook van het adviesrapport van de Raad van State, waarin we een aantal adviezen krijgen, bijvoorbeeld over hoe je het kiesstelsel zal op een hele laagdrempelige, goede manier zal kunnen wijzigen, waardoor mensen op Aruba wel in de gelegenheid worden gesteld om te kiezen ook voor Tweede Kamerleden. Nou, dan pak je ook misschien ook wel gewoon niet alleen een symbolische, maar ook een principiële stap maak je ook in het verkleinen van het democratisch deficit. Ja, we hebben een situatie waar we hebben nu een nieuwe regering, een nieuwe constellatie van parlement, maar de onderwerpen blijven hetzelfde, de geschillenregeling, de democratische deficit, nu met een concept Rijkswet. Wat denkt u hierover dan met deze ontwikkelingen? Nou kijk, wat ik wel heel belangrijk vind, en toen ik begon, dat was 6 december 2000, jezus, wat gaat de stel 23 alweer, het is nu, we zitten al in 2025, als parlementariër voor GroenLinks PvdA, was een van de onderwerpen die gelijk ook voor mij inzichtelijk zijn, was 1, het democratisch deficit, 2, het hele principe omtrent comply or explain, wat in mindere mate mogelijk misschien geldt voor de Kassa-eilanden en meer voor de Bes-eilanden, maar ook wel voor de Kassa-eilanden. En 3 is die geschillenregeling. Dat waren 3 onderwerpen waarvan ik eigenlijk volgens mij op dag 1 al mee geconfronteerd werd. En wat mij wel duidelijk werd als je het hebt over die geschillenregeling, is dat ik het gevoel had van oké, wij zijn aan zet hier in Nederland, aan de zijde van Nederland. Wij moeten met iets komen, er moet iets gebeuren, wij moeten een initiatief nemen. En ik kwam er al heel snel achter dat het initiatief, dat er afspraken waren gemaakt, waarbij het initiatief inmiddels naar verschillende gesprekken en het verleden, hoe de gesprekken verlopen zijn, is vastgesteld dat het initiatief tot een concept geschillenregeling ook ligt bij de landen. Dus ik zit ook gewoon heel erg te wachten, want ik denk dat het een belangrijk onderwerp is, een belangrijk besluit gaat worden, een belangrijk document gaat worden, waarin we gewoon hele duidelijke afspraken maken van oké, maar wat gaan we doen op het moment dat er een geschil is. En ik denk dat het goed is, zal ik maar zeggen, voor de landen, voor de Kassa-eilanden, maar ook goed is voor Nederland, want dan heb je duidelijkheid. Ja. En nou ja, het is ook mooi om te horen dat zowel Sint Maarten als Curaçao, als Aruba, ja, toch volgens mij al zover zijn, naar mijn idee, om invulling te geven aan het concept geschillenregeling. En dan kunnen we aan de slag. Wat denkt u eigenlijk van zo'n idee om in plaats van terug te betalen, om die lening in investeringsfonds eigenlijk te traduceren? Kijk, ik denk dat het goed is dat Aruba en Nederland goede handen in elkaar steken en gaan samenwerken. En ik denk dat als er ergens ruimte is om extra te kunnen investeren, zal ik maar zeggen, in bijvoorbeeld de sociaal-maatschappelijke economische ontwikkeling, de zelfredzaamheid, vergroten, zal ik maar zeggen, van Aruba. We zijn net bijvoorbeeld ook bij een mooi project geweest van hydroponic. Dat is een mooi voorbeeld hoe je bijvoorbeeld met agricultuur een stukje zelfredzaamheid voor het eiland kan verhogen, zodat je niet constant meer alles nog moet importeren. Nou ja, daar zijn vergevorderde ideeën, vergevorderde experimenten mee gevoerd. Dus als wij op een goede manier dat soort impulsen kunnen gaan genereren, kunnen gaan financieren of anderzijds kunnen ondersteunen, dat moet dan wel goed in overleg met de desbetreffende bewindspersonen natuurlijk. Maar als daar een goede analyse op ligt, en goede voor's en tegens, en we kunnen investeren in het verhogen van die zelfredzaamheid. En alle partijen staan daarachter en kunnen daarin floreren. Dan denk ik dat we daar zeker voor moeten gaan. Ik gun eigenlijk Aruba echt een goede balans tussen autonomie, maar toch
op een goede manier onderdeel kunnen blijven van het koninkrijk. En die balans, ja, die moeten we zoeken met elkaar. En op het moment dat we een goede balans hebben gevonden, ja, dan zal Aruba daarvan kunnen floreren. Accepteren of meegaan bijvoorbeeld met een Rijkswet, denk je dat de balans van autonomie zal kunnen garanderen, denk je? Nou ja, kijk, het is natuurlijk afhankelijk van ook gewoon hoe de formuleringen en de vaststellingen zitten binnen die Rijkswet. Maar we kunnen echt niet, volgens mij, meer terug naar een wereld waarin we spreken van de eilanden die hun autonomie gaan verliezen op basis van afspraken die we maken, terwijl we een groot onderdeel zijn van het koninkrijk en we elkaar eigenlijk moeten versterken. Ik denk niet dat we per se meer terug moeten naar die situatie. Dank u. Jullie ook bedankt. Raul White é membro da Tweede Kamer, de visita na Aruba. Nós aproveitamos o momento para invitar para nós mirar também de uma banda de parte reino holandês para parte europeu na visita na nossa isla, para mirar aqui uma perspectiva de diferentes pontos que tem a ver também com a relação de reino. Com Benelli, meu nome é Brian Coleman para 24horas.com e a edição oficial com membro da Tweede Kamer.